De vrijwilligers van de buurtkamer in de Westereen binnen tienziet dwaande met het tarrien van de Christbrunch. Zo'n 20 mensen scoren aan voor de sociale contacten en gezelligheid. Wat fijn dat we hier weer met elkaar kunnen zijn. En zoals jullie zien hebben de vrijwilligers weer een heerlijke brunch voor ons gemaakt. Ik zou zeggen, geniet er allemaal van. En een goed begin denk ik van het einde van het jaar. En ik hoop dat we ook weer een heel mooi begin van 2023 krijgen. Hield het meer mensen vielen haar in deze onzekere tijd alleenig of eenzaam. Wist het juist in deze tjustere tijd van Christ zo belangrijk is om met oren te delen. Zo vernemen ze ook bij de buurtkamer. Weet je, eigenlijk is de buurtkamer voor de mensen wel een beetje als een soort familie. En de kerstbrunch is dan gewoon heel mooi samen zijn. Het contact is daarin heel belangrijk. En een stukje socializen, even een praatje maken. En onder het genot van lekker eten, dat doet het natuurlijk altijd goed. Gewoon bezoekers van de buurtkamer in de Westereen binnen de tienzie voor de eerste keer. Oren komen al wat langer. Elk had zo zijn eigen verhaal. Ik vind het heel gezellig, ja. Ja, nee, ik wil net gaan praten, want ik zit even vol. Vind je het zo belangrijk, die gezelligheid? Nou ja, ik val op het ogenblik, dat is heel goed. Wat vind je van de buurtkamer? Mooi, de best. Ja, waarom? Nou, zaligheid. Gezelligheid. Ja. Ben je voor het eerst, maar kom je vaker nou, denk je ook? Ja, als vakantie dan, in een vakantie dan even. Bevalt goed. Ja. Nou, dat is belangrijk, want je komt andere mensen en je praat met iedereen bijna. Nou, ik heb het wat minder omdat ik in de keuken sta, maar ja. De Christbrunch maakt het de meesten poerbest. En ook tussen Christ en Ardennij kennen mensen je terugte. En dat is voor gewoon heel belangrijk. Je hoort wel hele schrijnende situaties dat mensen alleen zijn met kerst. En dan is de buurtkamer extra belangrijk dat dat doorgaat. En dan is zo'n kerstbrunch een heel mooi lichtpuntje in deze donkere dagen.